Ja, hoe is nu de chef gebleven? Want heel het leven is al weg. Ja, hoe is nu de chef gebleven? Hij zal de bummel een rondje geven. Hey, chef man! Dat weet ik. Goeiedag, dames en heren. Het is me zoiets. De zomer is voorbij. Het is toch een beetje schoon weer. En loer eens wat ik bij me heb. Een heel kampeerpakket. Want het is namelijk zo. Ik ben een beetje klaar met die mannen van helemaal los. Met dat luxe leventje veld. Dat geld doet geven. Prachtige huisjes op campings. 6 keer per jaar naar Turkije, Spanje en Bourgondië in Nederland naartoe. Ze moeten down to earth, dames en heren. Het is afgelopen met het luxe leventje. Met de winst van vorig jaar heb ik nog net een tent kunnen kopen bij een of andere doe-het-zelfzaak. En ik ga ze uitnodigen om hij in Trappa in de Belgische Ardennen naar mij toe te komen. En dan gaan we eens lekker kamperen. Met helemaal niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Gewoon weer helemaal los. Stap even aan meneer goeie op. Als tent naar de kluten. Ik ga eens even bellen, want we zitten in Trappa, dames in de Belgische Ardennen. Eens kijken of de mannen gereed zien om te komen. Als we zo vrij hebben. En tijd maken. Dag Ludi, met chef. Dag. Wie is met dich? Goed, druk. Klaar voor de vakantie? Ja, sowieso hè. Ja, ben je klaar voor de opdracht? Ja, zeker. Ja, stap met de mannen de auto in. En? Richting Luik, naar Trappa. Ik sta daar klaar in Malmedy vlakbij. En dan bij de statie, daar vang ik u op. Goed. Bij de statie van Malmedy. Gaan ze even Daar bellen. komt ze naartoe en ik heb het helemaal gehoord. Goed, jong. Dit wordt een feest, dames en heren. Veg gewoon met helemaal niks, helemaal los. Dat zit je naar een hotel of zo? Nee, we hebben geen hotel. Wat jij hotel? Nee, Susie, ga je ergens een hotel? Er zit hij in de middle of nowhere machine. We zitten in de Ardennen, hebben ze geen hotel. Dat Ja, hebben ze wel hotels. Ja. Dat is nu serieus. Ja, ik ben zeker serieus. Begint de herfst al... Ja, je krijgt het Spaans benauwd. Je moet net dat op. Dat is speciaal voor dich. We hebben 200 trein gezeten met een overtraging. Ja. Het was altijd zo leuk. We hebben van alles met dich gedaan, maar dit valt me tegen. Luister jongens, het wordt tijd dat je ons leert om eens terug down to earth, zag ze hè, een keer tegen mij. Wat dan toe? Ja, luister. Het wordt dus tijd. Dit is de plek trouwens, boe voor moeten zien. Even by the way. Ja, dus ongelukkig. Dit is de plek. Zuid-Gerend Sterren Hotel. Zuid-Gerend. Nog niet. En de is er nog niet. Tada! Wat heb ik voor u? Ons eens kijken. Geweldig. Een tent. Voor u draaien, 3-persoons tent. Ja, zeg, hey, hallo, met die twee in een tentje. Luister jongens, als je echt bang bent, dan laat je zien aan de lui van mijn streek en omstreken dat je ook gewoon met niks plezier kunt maken. Dit is niet allemaal pracht en praal. Dit is niet alleen maar de platte zaal en chique leegte en een geweldig orkest, maar ook in een tent. Moet het kind, toch? We zien even van de vrouw Lea of dat zullen we doen. Ik vind me toch een beetje goed gedaan. Zullen we doen? Ik kan lekker koken, prima. Daar ziet dat Ik veel heb niet blikjes knaakeurs voor u Daar met. zie ik dat veel een beetje met de neus in moet lepen. Dat veel dan niet durven. Nou, laat maar eens zien. Want dat is wat de lui willen zien. Dat gaan we geen week doen. Als je even doen, 2 dagen en dan zien we weg. Ja. 2 dagen, ja zeker. Is dat de slaapzager van is dat? Nee, dat is een tent, Ludi. Heb je dat drijf aan? Wacht even, Een tent. stee op boven. Dat is de Schuur van een de tent. tent. Nee, jongen. Nou, ik zou zeggen. Maar Hier het is is geen succes. aan bij. Maar ja, dan hebben wij precies een oor voor. Een oor? Nee, ook. Dat is dat ding hoor. Is dat het zijn?
Kut, is het kat? Het is, pas op, het is de platte zool, hè. Ik heb ze wel heel erg letterlijk kijken. De platte zool, hè. Ja, we zitten niet in het platte zaal, we zitten in het rapport. Dat had ik toch al gezegd. Wilt je er even naar gaan slapen? Kom in de taxi bellen, ik is me kapot vallen. Wat een taxi bellen. Ja, hij bleef dan in de slopen. Wat er van serieus blijven? Chef, weet je het serieus? Ja, je zou 2 dagen zou je naar me luisteren. 2 dagen zou je het volhouden. Zal alweer de bom deutig gekozen hebben, hè? Dat was Hé, de hond. Jong, dat is van de wind. Van haar eigen concerten. Hoe ging het? Wat een redskier. Oh, en een slapstick filmpje. Wat dan je 1-0? En dan de achterkant. Ja. Moet er nog in zo in? Dat is goed, zo gek. Dat is hem, hè? Ja. Zo, lekker vast. Hier is even spullen erin leggen. En gewoon vanuit kroeg zoeken, hè. Ja, die zit op. Geven, dat is nu de chef gebleven. Ons eerlijk leven is al weg. Dat is nu de chef gebleven. Is anders we moeten een rondje geven. Hey, chef man! Dat weet ik. Heb je het gehoord? Heb je het gehoord? Ja, ik hoor het. Maar wat zuurst er wel goed? Dat riempje is erg strak. Ik krijg die beloofd. Nou ja, dat is geen vierkante helpen. Dat is geen vierkante helpen dit. Maar dan maak je niet meer op die dingen zonder helm. Ja, ja. Dus wat heb ik voor u gehoord? Geen auto, geen scooter, Brandkeertjes. nee, een skelter. Als Steven Lus. Jazeker. Ongeveer 20 minuten even dan is het dorpje met een bakkerij en een supermarktje. 20 minuten? Daar kunt ze morgen zelf naartoe. Jazeker. En we vannacht. Oh ja, trouwens die knuffel, die heb ik van een vrouw gekregen, die was ze vergeten. Die is verdiend. Ze vroeg me of ik die even met wil nemen. Spuug dan met. En wat heb ik jij voor u? Ongelooflijk. Mens, erger je niet. Ja, het zit kapot met die. Alleen al nog wat spullen. Ik heb een 4-sterren hotel vannacht. Ja, ja. Ja, tuurlijk. Hé, wacht even. Dan zeg je niet. Ik zie dat Mens, ook erger je niet. En als je genoeg te vaanden gaat, ga lekker jazzeren. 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 Heerlijk met die dobbelsteen. Alsjeblieft. Dat is voor u. Dan moet ik alleen de helm nog af zien te krijgen. Want Helemaal los. De welste bezig maakt niks uit wat het kost. Los, helemaal los.
Het feestje gaat beginnen, we zien boete zinnen los, helemaal los. Dan wordt je feest gezongen en wel gehoos. Los, helemaal los. Zien we eenmaal binnen, gaat de show beginnen. Los, helemaal los. Hey!